binnen Nederland hebt te maken met heel veel verschillende lagen in de samenleving. En dat is eigenlijk waarop wij onze producten ook aan willen bieden. Dus dat er voor elke onderneming, met welk niveau dan ook, dat er een begrijpelijke onderwijsmethode is waarin zij kunnen leren hoe het ondernemerschap werkt en daar handvat in krijgen. Waar zit de start van het ondernemerschap? Nou, dat zit echt wel in het onderwijs, want daar leren jongeren een vak, maar niet het ondernemerschap om voor zichzelf te gaan starten. En vanuit daar zijn we het eigen baasprogramma op gaan zetten en zijn we gaan draaien op middelbare scholen en op mbo's. En we boden onze eigen kredietklanten die bij onze krediet hadden, boden we al coaching. En vanuit daar zijn we bezig gegaan met het ontwikkelen van trainingen. En inmiddels hebben we al 10 verschillende trainingen voor ondernemers. We hebben voor elke fase van een onderneming en de ondernemer natuurlijk hebben we een ander programma die kan volgen. Om de juiste kennis op het juiste moment aan te kunnen bieden. En dat begint met een e-learning en dat verschilt natuurlijk ook per ondernemer. De ene die heeft alleen maar een schabloon nodig en die schrijft hem zelf. Maar de ander heeft echt les nodig. Hoe kan ik een ondernemersplan schrijven? Hoe werk ik dat uit? Waar moet ik over nadenken? En soms maken we ook mensen bewust om niet voor zichzelf te starten. En is dat ook een uitkomst? Ja, ons doel is echt om aan elke ondernemer kennis te kunnen overdragen. En als we voor elke ondernemer daarin het juiste lesmateriaal hebben, denk ik dat we dat veel tevreden mogen zijn. Deze functie is denk ik heel interessant, omdat je de combinatie hebt van het ontwikkelen van lesstof, maar ook in het nadenken over waar willen we over 2 jaar heen, waar willen we naartoe groeien. Een product manager is verantwoordelijk voor de inhoud en de kwaliteit van de training. Dat begint eigenlijk bij de vraag op te halen bij de ondernemer. Waar heb ik behoefte aan als ondernemer qua kennis en leermethodes? En dat zet de productmanager om in een training of in een onderwijsprogramma. En dat doet hij samen met professionals die gespecialiseerd zijn in dat vakgebied. Ik denk dat de fundering staat nu inderdaad binnen het team. En ik denk dat we echt op zoek zijn naar iemand die die kwaliteitsslag kan maken. Dus die kan zorgen dat de kwaliteit bewaakt blijft bij de producten wat we bieden. De overview heeft in wat hebben we, wat bieden we aan, hoe kunnen we dat beter doen. Maar ook zijn oren en ogen open heeft voor nieuwe kansen in de markt. Nou, we hebben nu heel erg onze producten op het algemene ondernemerschap gemaakt. Maar het mooiste zal zijn om het op een gegeven moment aan te kunnen bieden in branches. Dus dat je voor de kappersbranche een bepaald scala aan kennis hebt. Voor de retail, dat je daar een pallet aan kennis hebt. En in het onderwijs, dat je veel gerichter het vraagstuk op kan lossen voor ondernemers met de kennis die we hebben. We werken natuurlijk heel dicht met ondernemers omdat we kredieten verstrekken. Maar daarin willen we ook in het voortraject hen opleiden, zodat ze weten waar ze aan beginnen. Wat is het ondernemerschap en dat ze voorbereid beginnen met ondernemen. Maar ook een ondernemer die al 10 jaar bezig is, waarin de hele markt veranderd is. Dat die ondernemer ook extra tools krijgt van hoe ga ik mezelf verder ontwikkelen als ondernemer. Ik denk dat je bij credits past als je geen commerciële instelling hebt. En dat je echt een toevoeging wil leveren aan het ondernemerschap in Nederland en daarmee aan de samenleving.